Oké, volgens mij heb ik hier de tekening van Het van Abbe. Oh ja, kijk eens. Een schets waar ik mee begonnen ben. En dan de nette tekeningen, zoals ik dat zou zeggen. Hier verander ik nog van alles in. En dan als deze fase klaar is, dan ga ik hier naartoe naar het nette werk. Dan wordt het netjes uitgewerkt, zodat het leesbaar is voor degene die dat de beplanting gaat uitzetten. We hebben natuurlijk met H&S-architecten gewerkt. En die hebben gezegd, nou, we willen een vaste plantentuin aanleggen. Piet, kun jij het ontwerp maken? Ja, dan maak je lijsten van planten waarvan je denkt dat ze geschikt zijn. En daar begin je van die composities van te maken. Het is een levend schilderij natuurlijk, hè? Het verandert zo vaak door de seizoenen dat het ook aantrekkelijk blijft voor mensen om terug te komen. Het is niet een plaatje wat stilstaat, waar je gaat en dat je denkt, nou volgend jaar maar weer. Nee, het is gewoon als het goed is, dan lokt het je wel aan om nog een keer terug te komen. Met tuinen is natuurlijk vakmanschap eerst. Nou ja, daar kun je veel mee doen. En dan kun je natuurlijk een beetje wat je planten doen. En als je het dan goed in elkaar zet, dan zou je het soms kunst kunnen noemen. Maar in ieder geval, het is wel een sterk persoonlijke uiting van wat je kan doen met planten. Maar wanneer kan een kunst zijn, denk je? Nou, wat ik zeg, is het boven dat als het een signatuur heeft, hè, dat je echt de eigenaar kunt herkennen, denk ik. En dat het een beetje, dat je denkt, nou, dat is wel vakmanschap, maar het heeft net iets meer, weet je. Het heeft toch die emotie die je normaal in tuinen niet heeft. Het heeft net die laag die er bovenop ligt, die je niet zomaar kan ontdekken, maar die je wel voelt. Het gaat zijn eigen leven leiden. Soms gaat het goed, soms minder goed. En dat hangt een beetje van degene die het onderhoudt af. Je geeft een belofte en je hoopt dat het... Die belofte waargemaakt wordt door, maar die moet waargemaakt worden door de bezitter. Als ik klaar ben, dan moet het eigenlijk beginnen om tot die kwaliteit te komen die je voor ogen hebt. Maar ja, dat gebeurt niet altijd. Maar gebeurt ook wel, en dat zijn ook vaak de tuinen die, waarvan mensen weten dat ik die gedaan heb, dat ze bestaan. Die komen ook altijd naar voren weer in publicaties. Dat is voor mij de beloning van mijn werk. Ja, je moet altijd uitgaan van de omstandigheden, ja. Je houdt wel rekening met wat er is. Maar je noemt het dan niet bijvoorbeeld de Catalpa-tuin omdat die bomen er staan. Of de Dommeltuin omdat er een rivier stroomt. Je maakt een tuin die... geschikt is voor die plek. Ik moet zeggen, bij een ander maak je weer een andere tuin met dezelfde planten. Hè? Je hebt dezelfde noten, maar je maakt een andere muziek. Hè? Wat is uw doelstelling eigenlijk met zo'n tuin? Nou, het aantrekkelijk maken voor de omgeving. Hè? Maar ook het museum een soort voet geven, die een beetje die plezierig is en levendig, en met planten kun je dat natuurlijk al snel doen. Dat ook een gezond kunnen zijn, weet je wel, dan komt dat museum nog beter uit. En want dan staat het op zichzelf, maar nu bed je het in planten. En dat, ja, zeker in de tijd waarin we nu leven, is dat toch wel een veelgevraagde architectuur. Wel tegenwoordig toch graag in het groen staan en niet meer op zichzelf. Nou, het is voornamelijk hoe planten groeien qua karakter. De structuur is belangrijk, kleur is belangrijk, maar het is maar een paar weken per seizoen dat iets bloeit. Hè. Dus de kleur, hoe planten verbloeien, hè. Hoe lang ze nog overeind blijven op een goede manier na de bloei. Dus hoe lang ze eigenlijk aantrekkelijk blijven door de seizoenen heen. Dat is voor mij ook belangrijk. Daar kies je ook planten op. Dus niet per se op kleur, je kiest meer op karakter, hoe ze zich gedragen. En hoe het bij elkaar een lang leven leidt. Om het hele jaar door genoeg van je tuin te doen, heb je ook planten nodig die later bloeien. Hè? In het najaar bloeien enzovoort. En die komen dus vaak van andere continenten. Maar er is niks op tegen, want ze bijten niet. Hè? Ze zijn ook niet lastig, ze zijn ook niet agressief. Wat
Wat zegt u dan van die mensen die vinden dat je daar geen exoten in je tuin hebt? Waar, in je eigen tuin niet? Ja? Nou, dat is een beetje vreemd. Is dat vreemd? Ja, hetzelfde als je buurman uit het buitenland komt wegsturen, weet je wel. Ik bedoel, die man doet geen kwaad, die plant doet geen kwaad. Ik zie gewoon planten als ze zich gedragen, goed met andere planten samengaan, nou, dan kunnen ze daar groeien. Ja, dat is gemeenschapsdenken, hè. Het is gewoon mooi om met planten te werken, om daar een soort mezelf in uit te drukken. Hè? Want het is natuurlijk ook, wat je doet, probeert toch ook iets te maken waarvan mensen zeggen, nou, dat is echt typisch van hem of hen. En dat vind ik wel belangrijk. Dat ik... Dus wat maakt dan eigenlijk een goede ouder of tuin? Nou, dat hij gewoon langer werkt dan gewoon maar, dat hij langer doorwerkt ook op je gemoed dan alleen maar wat je ziet. Hè? Dat je gewoon dingen ervaart die je normaal in een andere tuin niet zoveel ziet. Dus wat meer diepte heeft, wat meer gelaagdheid, wat meer langdurigheid over de seizoen heen. En dat is toch het soort tuinen wat ik graag maak en waar ik ook om bekend sta, denk ik. Het gaat over seizoenen, het gaat over geboren worden, leven en dood, weet je wel. Die vier seizoenen die we vertellen eigenlijk is ook een metafoor voor het leven. Dat alleen binnen een cyclus van één jaar speelt dat zich allemaal af. Dus dat voel je dan ook wel, weet je. Die vergankelijkheid, dat leven, dat geboren worden van planten, weet je, als ze weer terugkomen na de winter. Dus dat is ook wel een... dat voorbeeld, dat kun je met de schilderij niet zeggen. Dat kun je niet begraven dat het volgend jaar weer opkomt. Ja, je reuk in je gezicht en gewoon, het gebeurt gewoon. Er zijn planten die als ze verwelken in het najaar een geur verspreiden, blad wat gaat geuren als het de eerste nachtvorst heeft gehad, of planten die geuren wanneer ze bloeien. Er is natuurlijk voor alles, alles komt erbij. Ook dingen die je niet wil, hè? Slakken, rupsen, vogels, insecten, spinnen. Vlinders. Goede tuin heeft alles, hè? Ik vind tuinen educatief natuurlijk wel heel belangrijk voor kinderen die in aanraking komen met het onderwerp. Wij woonden bij de duinen en ik denk er vaak aan terug dat we daar het hek over klommen en daar natuurlijk naar schooltijd speelden. Maar we zeggen dan. Wordt het veel makkelijker later om je weer verbonden. Weet je, als je je drukke leven ingaat en je bent alweer natuurlijk, je woont in de stad en dan heb je dat ergens toch nog in je achtergrond dat je daar naar terug verlangt. Dat je naar buiten wil in plaats van binnen wil blijven zitten. Die verbondenheid met de aarde, die heb je gewoon, denk ik, dat zit in je DNA. Het heeft allemaal te maken met een soort, aan de ene kant, een soort iets onbekends bekendmaken. Dus dingen laten zien die ze niet eerder kenden in tuinen. Dan natuurlijk in aanraking brengen met planten, wat emotioneel een effect heeft op mensen. En dan gelegenheid scheppen voor mensen die geen tuinen om ergens naartoe te gaan waar ze dan wel die tuin hebben. Ze dus heeft zoveel aspecten. Dat is, ik denk dat is gewoon wat tuinen doen.